start. De radioverbinding zijn inmiddels dus getest. Inmiddels zijn het weer 3 minuten geworden. Want 12 gaat er niet bij komt, dan wordt het minder. We dus geneutraliseerd. We zijn nu 3 kilometer, zodat we zeker weten dat iedereen op de fiets zit. Deze minuten voor de start. We zijn onderweg geneutraliseerd. Het eerste deel is geneutraliseerd. The first part is neutralized for 3.4 k behind the two motorbikes. 15 seconds. 10. 5, 4, 3, 2, 1, go! Good luck ladies, have fun. Mensen, dames en heren, voor de laatste etappe door Bolsjan.